Het Frieske Marre-project had al van alles bij de Einhaan. De binnenaquaducten online, bregen ophegen en 14 uitbaggeren. Maar als doel om meer toeristen te lokken en te zorgen voor een soort extra werkgelegenheid. Van 2000 tot 2008 deed het 330 miljoen euro in stutsen. Maar de economische crisis is grote spulbrekker. Toeristen jouwen minder geld uit en het tal banen in de watersportsector in zo'n 2008 bot waarom. Want wij redeneren als niks doet, gist achteruit. En de economie loopt haast weer aan. Er zijn al voorzichtige jachtpuntjes. Nou, dan binnen wij er helemaal klaar voor. Dan luidt Friesland en de watersportkeren en de tagongsporten, die lezen er perfect bij. Nou, dan maken wij weer een groei mee. De Arone jaren had de provincie onder oren deze haven in Jennewaard opknapt. Nevens de havenmaster had dit netjes tegen de crisis wel een positief effect op de toerist. De plakken binnen alweer wat exclusiever of exclusiever. Ze hebben alweer hun eigen stroompunt, tussenstijgers, meer comfort. En daardoor binnen de meesten enthousiast hoe de haven. Ze bloeien wat langer en daardoor ontdekken ze het gebied in omjouwing. Ze bloeien langer in Jennewaard. Op dit stuit wordt 130 miljoen euro investeerd in rinnende projecten. En er zit direct nog 90 miljoen in de pot. Een pad ervan gaat naar een subsidieregeling voor ondernemers, had de deputaire Van der Moon bekendmaken. Dus om echt een nieuwe kwaliteitsstap te maken, waarbij het hun bedrijf weer beter aansluit bij wat de merk, wat de klanten willen. En die klant heeft zoveel keus, maar wij willen dat ze naar Friesland komen en dat ze hier genieten van het water. Nou, daar helpen wij die ondernemers bij en wij verwachten dat dat echt weer, nou ja, dat smiet natuurlijk naar je werkgelegenheid op. In 2015 moet het Frieske Marre-project klaar wezen.